opvang van mijn tieten. Waarom neem je alles zo persoonlijk? Het lijkt meestal ze getrouwd zijn. Nee, ik zal eens even lekker als Björn. Björn 3 dagen voor mijn huwelijk. Maar waarom blijf je niet gewoon naar je bruiloft? Of wordt er mensen geen vervanging te zoeken? Proppen en een relatie gaan niet samen, dat weet je toch? Bovendien, wat heeft ze lang mij dan nog te bieden? Zon, zee, strand. Al onze vrienden zijn hier. Moeten we dat allemaal opgeven omdat een of andere idioot heeft bedacht dat proppen en een relatie niet samen gaan? Oh, hebben ze op jullie ingepraat? Het wordt gewoon een zootje als ik er niet meer ben. Björn kan het nu al nauwelijks aan in zijn eentje. Ik bedoel, Bartie hangt de hele tijd in de Poco Loco naar Boni te staren en... Tommy en Jeta maken alleen maar ruzie. Tommy en Jeta, die hebben gewoon last van hun hormonen. Die moeten gewoon nog eens een keer met elkaar de koelkast in. Ben je bang dat ik niet trouw zal blijven als ik weer ga proppen? Precies. En daarom ga ik jou opsluiten in het meest afgelegen Phoenixwijkje wat ik kan vinden. Met hele dikke vitrage voor de ramen en een pitbull. En wat is hierop uw antwoord? Nee. Nee? Nee, niet als je in die jurk gaat trouwen. Ja, maar deze jurk is van mijn moeder geweest. Janet is er ook in getrouwd. Ja, ik ben niet zo voor de valse romantiek. Maar wil je dan nog wel met me trouwen? Dat denk je zelf. Ik snap niet hoe gasten die in de 80's zijn geboren zo blijven hangen in de 60's. Wel een lekker wijf. Now we're talking, Frida. Je ziet eens een propper, altijd een propper. Zie, je moet niet trouwen. Want na je eerste huwelijksnacht weet je direct de ander. Ja, hoe weet je eigenlijk dat Angela de enige echte ware is? Heb je er wel eens vergeleken? Alsof ik al die zomers heb droog gestaan. Ja, maar dat waren mannen. We hebben het nu over andere dingetjes. Ja, heb je de nagels van een andere vrouw al eens in je rug gevoeld? Dat je werd gegezeld door haar lange zwarte haren, opgehitst door haar mond, haar tong. Heren, fantaseer lekker verder. Ik ga aan het werk. Nou, de leukste jongens zitten in de Costa. En vanavond is het groot feest. Eerste drankje gratis, dus zie ik jullie... Auw! Oh. Sorry. Oh, het is mijn schuld. Ik had deze koffer niet. Heb je pijn? Nee, gaat wel. Dus zien. Zo, met ons met. Het gaat niet goed met jou aan de liefde, hè? Sorry. Ja, die schuifvond gaat dwars door je liefde zijn. Is dat wat, Costa? Kom een keer langs, zou ik zeggen. Wat zou ik doen? Jullie allebei in wit. Maar als Frida de kans kreeg, dan zouden we net zwart gaan. Want wit vindt ze zo burgerlijk. Hè, Frida? Hé. Hey. Oh, sorry, de ringen. Ik heb het helemaal niet over de ringen. Huh? Ja, je hebt het nu allemaal verraden. Nou, we wilden jullie in ieder geval iets vragen. Kijk, dat zijn nou die potten die je gaat trouwen. Eigenlijk mag het helemaal niet in Spanje. Maar ze schijnen een of andere homoseksuele priester te hebben omgekocht. Jongens, dit is Juri. Juri is op weg naar Afrika om arme kindertjes te helpen. Oh ja, ik heb beloofd dat hij al een beetje op jou mag oefenen. Oh, ze Aboriginal. Hoe gaat het met de kangoeroejacht eigenlijk? Niet zo goed. Sinds de kleine hier naast mij op ontmoet hoor, is me van kilometers ver aankomen. Dus. Nou, Frida en ik willen jullie iets vragen. Of jullie dit met je leven willen bewaken. Wauw, maar dit... Dit is toch normaal gesproken alleen voor de getuigen, toch? Oh, precies. Nee. Ah, nee, je bedoelt niet dat wij... Wauw! Geweldig. Oh, hoe kom je aan? Nou, dit is de trouwring van mijn oma geweest. Het is bloedsevier. Het is hartstikke zeldzaam. Jullie weten echt alles. Er is een legende over zo'n ring. De Maharaja van Jaipur, prins Siddhartha, had een trouwring met bloedsevier laten maken, precies als deze. En hij betoverde de ring met een spreuk. Alleen de vrouw die van hem hield om wie hij was, en niet om zijn rijkdom, zou hem mogen dragen. Alle maharajas kwamen met hun dochters naar het paleis van de prins en één voor één deden ze de ring om hun vinger. Maar de ring begon te gloeien en bij iedere vrouw schroeide de ringvinger eraf. Op zoek naar een geschikte bruid trok Siward dat land in met de ring aan een koordje om zijn nek. Dat heeft hij uit de film. Op een dag zag hij een jonge vrouw in de gang eens haar kleren wassen. De ring viel van het koordje en rolde de rivier in. De prins liep naar de vrouw en keek haar in de ogen. Haar naam was Tika. Hij vroeg aan haar of zij de ring wilde opduiken en Tika dook onder. Toen ze boven kwam, had ze de ring om haar vinger zonder dat hij gloeide. En ze leefde nog lang in geluk. Mooi. Gaan we nu dansen? Volgens de wetten van het geloof van de prins was het onmogelijk om met haar te trouwen. Hij verkoos te sterven om zich in een ander leven met haar te verenigen. En de ring? Tika gooide zich overmand door verdriet bij Siward op de brandstapel. De ring is samen met de nas uitgestrooid over de gangers. Is nooit meer teruggevonden. Ja, ik kan gewoon niet doorgaan met proppen nu. Boni vertrouwt me nu al niet meer. Vind je het gek? Eerst laat je de foto's zien van al je veroveringen en dan zeg je ineens dat zij de enige is. Waarom zou zij nou ineens de ware zijn, broertje? Dat weet ik gewoon. Kijk, bij Angela hoeft toch ook niet alles te beredeneren? Je weet dat je van haar houdt. Toch? Ja, tuurlijk. Nou, en ik weet dat ze mij leuk vindt. En ze heeft gewoon een bewijsje nodig, dus ik ga haar de ring geven. Welke ring? Oma's trouwring. Nou, dat kan niet. Natuurlijk wel, dat is de enige manier waarop ik haar kan overtuigen. Angela krijgt de ring als trouwring. En jij bewaart hem voor de bruiloft. Jij hebt hem van mijn kamer afgepakt? Dat was mijn ring! Oma heeft hem aan mij gegeven. Helemaal niet. Oma had die ring bestemd voor de eerste vrouw die in de familie zou komen. Angela dus. Hoe kan ze nou weten dat er nu homohuwelijken zijn? Hoe weet ze nou dat je lesbo bent? Lesbo? Zo praat jij over mij, een lesbo. Ja, en een dief en een achterbakse trut. Ja, wat is dat nou weer, het touwkostuum van je vader? Wat? Ja. Hoi. Hey, allemaal zand in mijn haar. Ja. Ik praat ook altijd bij wild vreemden onder de douche. Ik zag wel dat jij het was. Ik ga trouwen. Ik had durven zweren dat je op vrouwen viel. Met een vrouw. Heb ik weer. Nou, er lopen genoeg leuke vrouwen hier op het strand. Ik viel nooit op vrouwen. Tot ik jou zag. Hey, zit je nou nog steeds aan Bart te denken? Mijn liefje, weet je, ik wil niet dat die ring tussen jullie in komt te staan. En als het echt nodig is, dan kopen we gewoon een ander. Goed? Ik ben vandaag gezond. Ze zegt dat ze verliefd op me is. En jij? Ik weet het niet, lief. Je weet het niet? Ja, wat verwacht je nu van me? Dat ik zeg dat je geen andere vrouw meer mag zien? Of dat je woedend in je gezicht sla of hè, de bruiloft cancel? Ja, sorry hoor jongens. Het feest gaat niet door, want Frida heeft met een andere vrouw gezoend. Nee, mag je zelf oplossen, Frida. Ik trouw met jou omdat jij de enige bent bij wie ik wil zijn. Als jij niet zeker van ons bent, dan moet je maar eens heel goed nadenken wat je nou echt wil. Ik trouw niet met je als je niet 100% voor mij gaat.